Grensverleggend en vernieuwend onderzoek, dat is de Universiteit Antwerpen. Dat weet men ook in het buitenland, want steeds meer buitenlandse studenten en wetenschappers komen naar de Scheldestad. Dat illustreert zich ook in het steeds maar stijgend aantal doctoraten en publicaties op jaarbasis. Uiteraard wensen wij ook ons aan te sluiten bij de internationale trend qua valorisatie van onze data. Een universiteit kan niet in alles de beste zijn. Daarom focust de Universiteit Antwerpen op 9 onderzoekspeerpunten waarin we tot de wereldtop behoren. Denk bijvoorbeeld aan het neurowetenschappelijk onderzoek. Wij doen hoofdzakelijk onderzoek naar neurologische ziekten, zoals ziekten van de hersenen, van het centrale zenuwstelsel. En ik denk dat het beste voorbeeld daar is Alzheimer-dementie. De manier waarop wij de ziekte benaderen is vanuit de genetica, omdat wij weten dat in uw genetische identiteit er ook informatie is die iets vertelt over uw gevoeligheid. Maar eens dat we dat weten, hebben we ook informatie over de biologie van de ziekte. En met die informatie kunnen wij een ingangspoort vinden om nieuwe therapieën te ontwikkelen, meer efficiënte medicatie waarbij we het ziekteproces kunnen vertragen en in een latere fase kunnen voorkomen. Het onderzoek van de Universiteit Antwerpen wordt ook gevaloriseerd. De voorbije jaren werden succesvolle spin-offs opgericht. Zo is er Multiplicom, dat verder bouwt op het onderzoek van het team rond professor Van Broekhoven. Multiplicom is gevestigd op het wetenschapspark Waterfront in Niel. Multiplicom houdt zich vooral bezig met het ontwikkelen, produceren en verkopen van genetische testen die toelaten om DNA-strengen te lezen op zoek naar genetische code die kan aangeven dat mensen vroeger of later een ziekte gaan ontwikkelen. In 2012 ontwikkelen we een hele reeks nieuwe testen die zullen voldoen aan de strengste Europese norm. En we zijn dan ook een hele reeks hooggekwalificeerde mensen aan het recruteren. Spin-offs krijgen alle kansen binnen de schoot van de Universiteit Antwerpen. Onze universiteit kan ook andere bedrijven heel wat bieden. De Universiteit Antwerpen is een jonge, dynamische universiteit met een 16.000-tal studenten. Wij willen geen eiland zijn, maar bruggen bouwen met de samenleving. In het bijzonder hebben wij ruime contacten met industrie in het Antwerpse, het kloppend hart van Vlaanderen. De Universiteit Antwerpen schenkt ook veel aandacht aan onderwijs, maar het onderzoeksaspect is nooit ver weg. De opleidingen aan de Universiteit Antwerpen zijn heel competentiegericht met een focus op een geïntegreerde ontwikkeling van zowel kennis, maar ook vaardigheden en attitudes die heel hard aansluiten bij de noden van de arbeidsmarkt.